Wetenschap Friesland zal de stankoorlijst bij de rioolwaterzuiveringsinstallatie in Bedaard aanpakken. Al jaren hebben bewoners en toeristen hier last van. Het is natuurlijk zoals een varkensstal wel ruikt. Alleen met dit in het achterhoofd dat het dus geen varkens zijn. En dan vind je het enorm stinken. Ja, net of je net van de wc komt en dat blijft de hele dag hangen. Dus dat is walgelijk eigenlijk. 2 keer per jaar, dan is het wel vrij heftig. Ja, en nou ja, dat is lastig zelf. Als je dat roeken. Ja, eigenlijk wie het al hoe ik erin kwam, doen we het al aan de gang. Dat wie 2017, dus daarvoor wie het ik al actie van we matten wat. Want het is echt wel te bot. Voor de mensen in de dorp, als je de delfietsen, als je barbecue boeten, nou dan word je die stank net allemaal nog eens, hè? Dat elke keer ziet van we matten wat mooi. Nou, en uiteindelijk aanhouden en nog weer eens een onderzoek en nog weer eens een onderzoek. En nu is het eigenlijk zo via het wetenschap die zei het kist dan niet langer en wij helpen hem. Ja, hartstikke blij. Het plan is, wat we uit de brief lezen, dat ze de bassins al een keer aandekken met aluminiumplaten. Dus dan is het de lucht helemaal luchtdicht, zeg maar. En dan wordt de lucht via nog een extra silo filterd met lavastjen. De details weet ik echt niet precies. Maar daar moet de geur uitkomen dat het vrijwel geurloos is. En dan zonder geen les meer van hamatten. Wij hopen dat die klachten nou gewoon straks helemaal voortbinnen en dat dat net de indruk is die de meesten meenemen uit Bedaard wij. Ik denk dat het verschil nu ook enorm wordt. Het ruikt nu gewoon weer, hoe moet je dat nou netjes zeggen? Mijn moeder vond jarren altijd lekker ruiken. Maar ook af en toe ben je daarmee klaar mee, dan is dat weer klaar. En die overgang dat zal hier ook heel prettig zijn. Dat je dus eigenlijk gewoon Friesland weer ruikt zoals Friesland hoort te ruiken eigenlijk, landelijk.